Wat is autisme? Autisme is een contactstoornis die ertoe leidt dat mensen moeite hebben contact met elkaar te maken, oogcontact te maken, last hebben van te veel prikkels en die het fijn vinden om te weten waar ze aan toe zijn, om genoeg structuur te hebben. De verschillende soorten autisme, dat is klassiek autisme, Peter de Nos heb je en je hebt Asperger. En mensen met ADHD, dat lijkt ook lijkt er wel een beetje op. Ik heb zelf last van moeite met veranderingen. Ik vind het fijn om van tevoren te weten waar ik aan toe ben. Ik hou heel erg veel van eerlijkheid, dat vind ik belangrijk. Dus ik lieg zo min mogelijk. Ik heb behoefte aan structuur. Ik kan er niet tegen als dingen veranderen. Als ik te veel prikkels krijg, dan raak ik overprikkeld, dus ik probeer niet te veel tegelijk te doen. Ik heb behoefte aan gewoon lekker 3 keer per week sporten, dan kan ik lekker mijn hoofd leegmaken. Toen ik opgroeide, toen was ik een hele drukke jongen. Altijd ruzie met iedereen en altijd boos en met iedereen vechten. Omdat ik mezelf niet begreep en omdat ik anderen niet begreep. Toen ik in groep 7 zat, toen kreeg ik een onervaren leraar. Die kon me niet onder de duim houden. En daardoor ging ik toen naar het speciaal onderwijs waar ik meer hulp en begeleiding kreeg en mezelf leerde kennen. Dat hielp me goed, want de klassen waren kleiner, het niveau was lager, je kreeg meer aandacht. En je zat met andere jongeren op school die ook autisme hadden, dus daardoor leerde ik autisme beter begrijpen. Mijn grootste uitdagingen zijn om... Ik probeer al heel lang een rijbewijs te halen, dat vind ik heel moeilijk. Ik wil ooit nog een keer trouwen en ik vind het moeilijk om dat voor te stellen. En ik heb moeite om aan dingen te beginnen die ik niet kan overzien. Want ik zie vooral de details in het geheel, dat mis ik soms. Ik vind het moeilijk om relaties te onderhouden. Om mezelf af en toe gewoon een luchtig berichtje te sturen aan iemand en te vragen hoe het met iemand gaat en zo. Ik ben meer iemand die dan reageert als een ander wat stuurt dan weer wat terugstuurt. En daarom heb ik moeite om vriendschappen te onderhouden. En mijn vriendin die vindt mij af en toe stil. Maar ja, ik vind het helemaal lastig om over koekjes en kalfjes te praten. Ik praat liever over dingen die er echt toe doen. Politiek, godsdienst, geld, gezondheid, voeding, sport. Dingen die ik leuk vind. Ik denk dat het goed is om mijn grenzen aan te geven aan mensen, zodat ze weten waar ze aan toe zijn bij mij. Dat ik eerlijkheid belangrijk vind, dat ik duidelijke structuur nodig heb. Dat op een gegeven moment wordt iets te veel of te druk of te vermoeiend en dan moet ik het even stoppen en weer wat anders gaan doen. Gamen, sporten, even wat lezen of als het laat is naar bed gaan. Ik heb op zich niet zoveel last van mijn autisme met werk als het overzichtelijk is en gestructureerd. Maar als ze hele vage omschrijvingen gaan geven of veel opdrachten tegelijk, meer dan 2 dingen tegelijk, dan kan het dat ik iets overslaat of vergeet en dan probeer ik het opnieuw te vragen en hoop ik dat er begrip voor is. Ik raad mensen met autisme aan om in overleg te gaan met de Bosman. Want Bosman, dat is een organisatie die helpt je ermee. Verder raad ik ook aan om gewoon lekker te blijven sporten, om je hoofd leeg te maken, om die prikkels in je hoofd te verminderen. Ik raad aan om op te passen met drugs en alcohol, omdat mensen met autisme kwetsbaarder zijn van psychose. Zorg dat je op tijd naar bed gaat. Geef aan andere mensen aan dat je graag duidelijkheid en structuur wilt hebben. En dat je dingen ruim van tevoren wil weten, zodat je niet overvallen wordt door dingen die ineens voor je staan. Zitten er ook voordelen aan autisme? Nou, dat denk ik wel, want als je autisme hebt en je vindt iets leuk, dan kan je er helemaal in opgaan. Dus stel je voor, ik ben nou in januari begonnen met beleggen, vind ik hartstikke leuk. Nou, ik kan er uren over YouTube kijken, boeken over lezen. Ik ben me nou een beetje aan het verdiepen in bijvoorbeeld de biografie van Steve Jobs. Nou, omdat het een interessant persoon is, dus dan probeer ik er zoveel mogelijk over te weten te komen. En dat is wel een voordeel van autisme, denk ik. Dat als je iets echt leuk vindt, dat je er helemaal voor kunt gaan. Dan wordt het echt je passie. Terwijl een ander die ziet dat misschien als een obsessie, maar het is hartstikke lekker om zo'n obsessie te hebben en erin op te gaan. Binnenkort ga ik ook een video opnemen waarin ik andere mensen met autisme ga interviewen. En waarin ik ga vragen naar hun ervaringen en hoe ze merken dat ze autisme hebben. Tot gauw. Zie je de volgende keer.